Mooi voet, mijn Geldau. Heb je wat druk je het? Of? Nou, net echt. Het waren zit net mee. Hè. En maandag is het een rustdag, of de mensen wisseldag voor de midweek. En de horeca ze praten tegen. Dus eigenlijk de rustigste dag van de week. Hebben jullie al wat meesten gehoord of net? Ja, 16. Ja, ik ben niet een uur pas begonnen. We zijn nu 2 uur, dus 16 in een uur. Dat is wel knap. Voor dit waar, ja. Waar komen jullie vandaan? We komen uit Den Haag. En wat brengt jullie hier helemaal? Heerlijke fietsvakantie. We gaan van bed and breakfast naar bed and breakfast. En ja, heerlijk genieten van het prachtige Friese landschap. En waar gaan jullie nu verder heen? Wij komen van Dokkum en we houden het onweer een beetje in de gaten. Maar het gaat goed denk ik, dus we gaan wel weer die kant op, zodat we lekker straks in de stad weer een kopje koffie drinken.